Wat betekent sneeuw voor de politie? Science Symposium op het Draailand. Het is vandaag 17 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Een 27-jarige man uit Venray is woensdag rond 6 uur 's avonds aangehouden in verband met een schietincident in de nacht van 4 op 5 januari in de Blauwververstraat in Venray. De aanhouding is de eerste die de politie deed in het kader van het ingestelde onderzoek naar het schietincident. Bij dit incident werd een 48-jarige man mishandeld voordat er geschoten werd. De man kon worden aangehouden terwijl hij over de A73 reed. De politie sluit meerdere aanhoudingen niet uit. Het is winterwonderland in Nederland. Ook in Venray is het afgelopen dagen bijna overal wit. De sneeuw levert een mooi plaatje op en zorgt voor sneeuwpret. Maar voor werknemers is de sneeuw ook lastig. Files, te laat op je werk komen en uitgeleiders maken met je fiets. Voor de politie zorgt het sneeuwlandschap ook voor andere werkomstandigheden. Met nadelen, maar ook bijzondere voordelen. De voordelen die we daarbij hebben is de sneeuwval, het witte goedje wat mooi uit de lucht komt en op de daken komt te liggen. Dat geven we ons aan op het moment dat wij zien dat er daken zijn waar geen sneeuw ligt. Dat of die woningen echt heel slecht zijn geïsoleerd, maar voor ons kan het ook betekenen dat er mogelijk een hennepkwekerij kan zijn. Hebben jullie al de afgelopen dagen zoiets ontdekt? Nou, gisteren zijn wij met een heel aantal collega's de wijken in geweest en er zijn een paar adressen geweest waarbij wij mogelijke indicatie hebben, mogelijk zeg ik daarbij, dat dan wel eens een hennepkwekerij zou kunnen zijn. Dus die adressen gaan we nader bekijken, gaan we nader onderzoek op doen. Niet alleen de politie is alert op de daken, ook burgers kunnen helpen bij de zoektocht naar hennepkwekerijen. Als je buurman een compleet sneeuwvrij dak heeft, kun je via Meld Misdaad Anoniem aangeven dat dit het geval is. Maar naast de sneeuwvrije daken is het witte landschap ook op een ander gebied nuttig voor de politie. Ja, bijvoorbeeld bij een inbraak die gepleegd is en we komen er snel bij en dat er mogelijk sporen, voetsporen in de sneeuw zijn, dat de dader is weggelopen. Dan kunnen we vaak ook al kijken van met hoeveel en welke richting, et cetera. Maar ook voor de politie levert de sneeuwval zeker nadelen op, die voornamelijk te maken hebben met de verkeersveiligheid. De gebruikelijke route, dat is zo'n beetje de route van de bus, die is redelijk. Alleen kom je in de binnenstraatjes, in de wijken, dan ziet het er slecht uit, of dan kan het er slecht uitzien en dan is het gevaar voor het verkeer. Met name de fietsers, de brommers, tweewieligen, dan kun je nog wel snel onderuit gaan. Om de verkeersveiligheid te waarborgen is het belangrijk dat iedereen zijn auto goed ijs- en sneeuwvrij houdt. De politie waarschuwt, want als je gecontroleerd wordt, kan een boete al snel oplopen tot €220. En daar kan je heel wat ijskrabbers voor kopen. Jan Vinkevleugel van de Rabobank neemt afscheid. Hij heeft 38 jaar bij de Rabobank gewerkt, waarvan de laatste 12 als directievoorzitter van Rabobank Venray. Deze maand heeft Vinkevleugel zijn taken overgegeven aan Rob Knoops. Hij geeft nu leiding aan de nieuwe gevormde Rabobank Horst Venray. Op donderdag 24 januari is er vanaf 5:30 middags tot 8 uur 's avonds een afscheidsreceptie voor Jan Vinkevleugel in de evenementhal Venray. Iedereen is welkom. Vandaag was het 7e Science Symposium op het Draailand College in Venray. Leerlingen kregen van verschillende gastsprekers een lezing over de wetenschap. Allereerst kwam Dr. Ivo van Vulpen aan het woord. Hij verzorgde een lezing over de grote ontdekking van het Higgsdeeltje. Maar niet alleen grote wetenschappers deden een bijdrage aan het programma. Ook de VWO 6-leerlingen Jens Jacobs en Lijn Nelissen gaven een presentatie over een profielwerkstuk. Dit hebben zij gemaakt aan de hand van een masterclass op de Technische Universiteit Eindhoven. We hebben toen een fotootje gekregen van onze docent. Daarin stonden gewoon een paar masterclasses die aan de TU in Eindhoven te doen waren. En ik ben zeg maar, met de idee naar Jens gegaan om een masterclass te gaan doen. En uiteindelijk hebben we gewoon samen besloten om dat te gaan doen en er eigenlijk ook ons profielwerkstuk van te maken. De 2 leerlingen hebben een systeem gemaakt dat ervoor zorgt dat een DJ in een discotheek muziek kan draaien en tegelijkertijd tekst op een groot scherm kan projecteren. Dit werkt aan de hand van een koppeling tussen licht en elektriciteit. We hebben een schakeling en in het begin hebben we een elektrisch signaal. Dat zetten we om in een lichtsignaal. We hebben eigenlijk 2 verschillende elektrische signalen, zetten 2 verschillende lichtsignalen. We hebben een blauw licht en een rood licht. Die voegen we samen. Dat gaat door de fiber heen in 1 kabel. Dan worden ze aan het einde van de fiber uit elkaar gehaald door een zogenaamde tralie.
En dan gaan ze weer naar de audio- en de videoontvanger. En van die dingen gaan ze dus weer naar de boxen of naar de beamer. Het systeem kan niet daadwerkelijk gebruikt worden, maar dient vooral als een interessante case study voor de uitleg van lichtsignalen en fibers. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is de eerstvolgende nieuwsuitzending. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Er is veel bewolking. Morgen overdag is het droog. Er is veel bewolking en er zijn enkele opklaringen. Hier en daar is het vrij zonnig weer. Het blijft ook 's middags vriezen met maxima van -3 graden. Er wordt verwacht dat de huidige vorstperiode tijdens het weekend en begin volgende week aanhoudt. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.